Hey, wat ontzettend tof dat je kijkt naar deze video. Heel lang heb ik er niet aan gewild. Wordt ook zo vaak gezegd van houd die camera gewoon lekker in je hand, dan heb je alle controle. Maar toch heb ik er een gekocht. Het is de DJI Ronin RS4. Waarom heb ik er dan toch een aangeschaft als ik er eigenlijk niet aan wilde? Nou, recentelijk mocht ik een paar portretten opnemen. De basis daarvan was een interview waarbij ik de camera mooi op de tripod heb gezet. Maar ik wilde daar wat mooie b-roll in de natuur bij schieten van de persoon die dan in beweging is. En dan merk je toch dat als je vanuit de hand schiet dat de beelden wat schokkerig worden. Ik had expres al in 100 frames per seconde gefilmd, zodat ik het extreem kon vertragen en dat de schokken eigenlijk wat afvlakt. Maar ik was toch niet helemaal tevreden. Dus ik heb toch die RS4 aangeschaft. En ik moet eerlijk zeggen, ik ben best wel onder de indruk. Ik heb even wat testbeelden gemaakt. En ik maakte bijvoorbeeld een shot waarbij ik om iemand heen draaide. En dat lukte me gewoon om dat in 25 frames per seconde te doen, zonder dat die beelden heel schokkerig werden. Dus om eerlijk te zijn was ik best wel onder de indruk van de gimbal, misschien ook wel van mezelf, dat je zo makkelijk toch wel zo'n mooi shot kan maken. Hetzelfde geldt voor een prachtig reveal shot waarbij je begint op de voeten en dan langzaam omhoog gaat terwijl je achteruit loopt. Daarbij moest ik even wat instellingen aanpassen in de gimbal, zo kun je de joystick snelheid aanpassen. En daar kwam echt bijna in één keer gewoon een ontzettend mooi shot uit. Dus eigenlijk ben ik best wel onder de indruk en blij met deze gimbal. Eén nadeel vind ik echt wel het gewicht. De hele setup zo met de camera en met de lens en de gimbal wordt toch wel ontzettend zwaar. En ik moet je eerlijk zeggen, dat merk ik ook wel in mijn rug en in mijn schouders. Aan de andere kant is het voor mij weer een mooi excuus om wat meer oefeningen en beweging te gaan nemen. Maar je merkt wel gewoon echt dat die ontzettend zwaar is. Nu heb ik de combo kit gekocht. Het voordeel daarvan wel is dat er een zogeheten briefcase handle bij komt. Je kan dus een extra grip op de gimbal plaatsen waardoor je eigenlijk twee punten hebt. Kun je het gewicht iets mee verdelen. Je kunt ook makkelijk shots van over de grond maken. Maar het blijft gewoon een ontzettend zware setup. Ander voordeel daarvan van de combo kit is dat er een focus motor bij komt. Nu heeft de Sony van zichzelf al een ontzettend goede autofocus. Maar ik wil ook eens gaan proberen of ik deze misschien wel op die zoomlens kan zetten. Zodat ik ook vanaf de gimbal kan zoomen. Omdat je dus de camera en de gimbal kan verbinden door middel van een USB-C kabel, kun je ook opnames vanaf de gimbal starten. Je kan ook bijvoorbeeld nog je diafragma aanpassen vanaf de gimbal. Dus dat is echt wel een handige feature. Zeker omdat de camera niet meer direct in je handen is als je een gimbal gebruikt. Al met al ben ik dus echt wel ontzettend blij met deze gimbal. Ga ik hem nu altijd gebruiken? Nee, absoluut niet. Ik vind het ook gewoon lekker om de camera in de hand te houden. Vooral als er veel actie gebeurt kun je toch even snel wat bewegen, want je merkt toch dat zo'n gimbal wat nazwenkt. Dat kun je natuurlijk allemaal aanpassen, maar in je hand filmen is ook gewoon heel praktisch. Maar ik denk dat het zeker een mooie toevoeging is voor bijvoorbeeld beelden waarop in het beeld niet zoveel gebeurt, maar dat je zelf dus wat extra beweging in die beelden kan brengen. En dan is dit echt wel een hele mooie, toffe toevoeging. Laat ook vooral in het commentaar even weten wat jij van gimbalbeelden vindt. Hou jij van die mooie strakke beelden of heb je toch liever handgeschoten beelden? Laat vooral ook even een duimpje achter op deze video. Vergeet je niet te abonneren en dan wil ik je ontzettend bedanken voor het kijken van deze video. En dan check ik je later.